Het werk begint van de morgen. De inwoners van de dorpen hebben bot verlet van een kuierpaad door het bosje. De mensen die kunnen nog echt meer een rondje maken, hè, om te kunnen lopen. Hè. Normaal moet je bij het fietspad langs of bij de straat langs. Maar nu kan je zeggen, nou, ik ga mooi echt door de natuur heen te lopen. En dat is het mooie hiervan. Ja, woont nu hier verop over je? Ja. Hoe gaat het? Nou ja, het is nou mooi droeg waar, dus het valt wel mee. Ik had de neiging om de jas uit te doen, want de zin komt erbij. Het is mooi waar. De route moet aansluiten op de bestaande pilgersroute van Sint-Jabek naar het Spaanse Santiago de Compostela. En er worden fjouwer cirkels in de bos kapt, maar de letters Dodo. Dodo wie een moens die in de 13e eeuw in Haskerdijk een libbe had en direct stoorn is. Hij is een soort heilige geworden en ze hebben een klooster oprichten daar hij stoorn is. En ja, onder hand van het klooster is uiteindelijk ook het dorp Haskerdijk ontstaan. De naam Dodo moet haast nu de loftwaai op Google Earth te zien wezen. Het project is onderdeel van Reis 2018 van de culturele haardstad 2018. De reis gaat terug de hele provincie bij Dwarpendel en helpt de Friese cultuur naar voren. Ik noot net heel Friesland, maar ljouwt de Karelhoekemat. Het is misschien wel nieuw, maar wij vliegen hier het project al starten en doen de focus eigenlijk nog op heel Friesland. Dus het zou meer nieuwer wezen dat we hier nou ophouden. We moeten wel oud maken, we hebben maar begonnen binnen. Ik denk dat ik van heel Friesland hield. Het project niet er binnen, buiten de provincie, heb ik absoluut uitstraling de Lauwert. En we moeten een nieuw project in Lauwert initiëren, lijkt het niet.